mee naar 10 producten waarvan we denken, hoe is het mogelijk dat ze ooit verzonnen zijn, gemaakt en vooral verkocht en gegeten worden. We beginnen met nummer 1. Dat is de Squeeze Bacon. Baconpasta in een knijp, een flacon. Er zijn geen toevoegingen en conserveringsmiddelen nodig, wordt gezegd. Het product is maar liefst 12 jaar houdbaar. En dat voor slechts $7,99. Nummer 2, Easy Cheese. Dat is populair kaassubstituut in een spuitfles. En wel in 4 smaken. Cheddar en bacon. American, cheddar of sharp cheddar. Kant en klaar om direct op een toastje te spuiten. Dat wordt een geweldig feestje. Nummer 3 is ook legendarisch. Cheeseburger in een can. Een kant-en-klare hamburger uit blik die in kokend water opgewarmd kan worden. Deze high-tech hamburger is ongekoeld 12 maanden houdbaar. Slechts $3,95 per stuk. Het is dat, het wordt verkocht en je mag het ook nog eten en overleven. Nummer 4 is de analoogkaas. Pizza's, cheeseburgers en lasagnes en andere kant-en-klare producten zijn er rijk van voorzien. Analoogkaas. Het is geen echte kaas, dames en heren. Het is een kaasvervangend product. Gemaakt van melk, zetmeel en plantaardige olie te mengen. Het is een programma geweest op televisie van de Keuringsdienst van Waarde en een schandaal is geboren. Maar toch wordt het nog steeds gebruikt en we vinden het allemaal goed. Nummer 5, Frankenfish. Oftewel het DNA. We hebben al de plofkip gehad die in 42 dagen zo groot aan gewicht groeit waardoor het door zijn pootjes zakt. Nu is daar de Frankenfish, een gemanipuleerde zalm die 2 keer het gewicht krijgt in even zo lange tijd. Dit is ook een klassieker, die eten jullie misschien wel eens. Niks mis mee, maar het is imitatiekrab. Het heet wel de surimi. Zit er een krab in? Nee, helemaal niks natuurlijk. Het is witvis, die wordt eerst vreemd gehakt. Daarna wordt het meerdere keren gespoeld om ongewenste geurtjes te verwijderen. Het resultaat wordt vervolgens gestampt, verpulverd en omgevormd tot een gelei-achtige pasta. En dat noemen wij surimi. Het wordt verkocht, je mag het eten, er is niks mis mee, maar heeft het te maken met echt eten. Wat een hele belangrijke trend is. Nummer 7, de vegetarische kalkoen. Dit is echt voor liefhebbers. Jawel, een imitatiekalkoen gemaakt van tarwegluten en organische tofu. En ze verwachten er binnenkort 400.000 van te verkopen. Nou, deze is echt vies, vinden wij. Dat is de cake whole chicken. Plofkip, soepkip. En dat is hier een hele kip uit blik. Kwestie van opendraaien, gaat er hier in de oven in de bouillon indikken van de zure culinaire heerlijkheid in een handel opdraaien. Heeft zelfs een eigen Facebookpagina van studenten die dit helemaal cool vinden. Dit anti-eten is het eigenlijk. Nummer 9 is ook heel bijzonder, dat is meat water. Wil je eens een keer wat anders dan een bronwatertje? Neem deze. Voor overdag is het de Wiener Schnitzel smaak, de beef jerky of de Hungarian goulash. Liever iets voor het lichtjes bij het ontbijt, kies dan voor de English breakfast met de smaak van eindworstjes, bacon en bonen in tomatensaus. En nummer 10 tenslotte, I can't believe it's not butter. Het is het enige nepproduct dat eerlijk uitkomt van het imiteren van the real thing en dat is echt.